Ik zit de hele dag te haken. Dat is mijn leven, mijn lust en mijn leven. Ja, het verveelt me nooit. Want ja, alle keren heb je weer over de kleuren. Ik vind het prachtig mooi werk. Ik ga al tretjesspraien maken van 2 personen. Maar dan ben je dus heel wat uren onthaken. Ja, wees. En wat doe je om met al die spraien? Nou ja, die verkeer pikken. En zei, nee, ik kan ze net wel aan, want zit me zeggen dat ik kan het jammer net betalen. Want zit me zeggen, het is een kapitaal on ben je dat en dat kun je dus samen net wel aan. Nou, dat bestaat net, nou, dat ken ik net. Maar krijg je er nog aardig wat voor een sprei? Nou, zo wat 15 euro. Ja, je bent bezig. Want zo doe je niks en je zit in de stoel, val je in slaap. Nou, dat wil ik net. En zit je hier altijd alleen nog of ga je ook naar het activiteitencentrum? Nee, dat heb je nog zo. Nee. Ik heb mooi maken. Dan winnen ze alle jaar bij elkaar. En dan heb je nog nooit zo goed ze rottelen. Alle jaren noord, die er net binnen. Nou, ik vind het verschrikkelijk. Dat vind ik niks van. Nee, dat lijkt me net. Maar ik vreeg je hoe oud jou nou binnen? 94. Wat zie je er dan nog goed uit? Ja, dat is denk ik. Ik ben niet nog flink. Ja, ik ben niet nog flink. Maar ik ben net in om op het dik om te rennen. Dat mag erbij zeggen. En wat ben je mooi in de kleren? Oh, dat is heel gewoon. Ja, dat zou ik met me wel zitten. Denk erom, dat is altijd in de prongbest. Ja, zo wil met me. Ja, die wil precies gelijk zo. Ja, en zo ben ik zelf weg. Ja, ik hou net van rommel. En je moet de keurige netjes weer. Matras wat komen. Nou ja, dan kun je toch wat laat komen. Waarom heb je al je van die gekke woordjes op je hoed? Omdat het je hoeddag is. Dat je het bij Prinsesdag. Dan moet iedereen hoed op hebben en dan kan je iets winnen. Oh, en wat kun je winnen dan? Dat weten we net.
Vertel eens wat door die hoed. Wat zit er al hierop? Nou, yield en ding wat ze volgend jaar willen dwalen zijn. De meesten worden net fleurig van de, de bezuiniging. Zeg ze fleurig maatje met de hoed. Maar ik zei bij hij doet hoedjesdag op school, dus maak even wat kringelingen. Wat zei Beppe toen? Dat doet mij wel. Ja. Toen ging de kast diepen en wat toen? Nou, eerst zoek ik met mijn trouwjurk op ziekie, maar die kon ik net vinden, dus toen heb ik wel mijn doos opgezocht. En hoeveel zit er gewoon op? €190. 190 euro. Ja, En waarom 190 euro? ik heb geen idee. Leden van de Staten-Generaal. Ons land maakt economisch moeilijke tijden door. In de afgelopen jaren zijn, ondanks de crisis, massale werkeloosheid en sterke toename van het aantal faillissementen. Ja, wat het de volgende jaren gebeuren gaat. En hoe staat het ervoor? Volgens mij wel goed. Is het interessant? Jawel. Echt weer? Ja. Waar had ze het door dan? Hoe plan die ze maar Nederland in dwan en Horendwarpen, weet ik net. Is dat net? Nee. Ze is net op te letten. Ik versta er niks van. Zo is er nou ook wel in die zaal zitten wollen? Ja, Als wat? als de mama yield. Leven de koningin!